Guur was alles rond de Zuiderzee. Vorst beet, wind sneed, sneeuw joeg. De enige die zich deze kerstnacht in Stavoren buiten waagde was Vrouwkje, een garnalenpelster. Een lekkere dikke winterjas bezat zij niet, maar de liefde hield haar warm. Zij had een afspraakje met Atte, het jongste maatje op de Sint-Odolfus, een oude handelsschuit. Als onderpand voor hun geluk schoof hij een ring aan Vrouwkjes vinger. Zij kuste hem en ze wist dat hij gelijk had. Die ene kus was tegelijk hun afscheid, want Atte moest vanavond nog aan boord en zou dan maanden op zee zijn. Tot gauw, mijn eigen vrouwtje van Stavoren. Wachten. Daaruit bestond het leven van de meeste vrouwen in de havenstadjes rond de Zuiderzee. Elke seconde dat Atte op zee was, leek vrouwtje wel een uur. Elk uur een hele dag. Het was de jongste bediende van de rederij die gezonden was om haar te halen. Gauw, gauw, vanaf de dijk kunnen we misschien iets zien. Uw Atte is als held gegaan, zei de reder. En als held zullen wij hem ons herinneren. Haar vloot heerste op de Zuiderzee en ver daarbuiten. Zij woonde inmiddels in het allermooiste huis, maar daar woonde ze wel alleen. Vrouwtje sliep alleen en at alleen. Attes ring wilde ze niet meer dragen. Ze bewaarden hem diep weggestopt in haar rok. Op een ochtend straalde Vrouwkje vanuit haar pakhuizen een gouden gloed tegemoet. Haar kapitein was teruggekeerd met afgeladen ruimen. Zij rende naar haar pakhuis, trok de poort open en zag hoe het volstroomde, schitterend goudgeel. Maar ze had een tel of wat nodig om te begrijpen dat het geen goud was dat haar kapitein mee terug had gebracht, maar goudgeel graan. Graan? Uit de zakken van haar jurk diepte Vrouwkje de ring op, haar verlovingsring. Kijk eens goed, man, naar dat goud en hoe het blinkt. Vrouwtjes stem brak. Ik heb die ring niet meer nodig. Niets en niemand heb ik nodig. En ze wierp de ring in de golven. Och, arme, jammerde de man. Ik ben arm geweest, ja, lachte Vrouwtje. Goed dan, tot gauw, mijn vrouwtje van Stavoren. Twee hartslagen duurden het voordat Vrouwkje die woorden herkende. De vangsten zijn schraal de laatste tijd. Alsof de schone vis Stavoren mijden. Desondanks serveert de dienstmeid weer een schitterende vis, waarvan wel 10 gezinnen hadden kunnen eten. Maar dan, auw, ze bijt ergens op, auw, auw. Daar ligt hij, Attes ring. Alles was Vrouwkje verloren. Geld en goed, macht en aanzien, de rederij en al haar schepen. Tegenwoordig was de straat haar thuis. Hier, zei Vrouwkje, neem hem. Dit leek haar plots het enige dat er nog iets toe deed. Alsjeblieft, zij smeekte hem om de ring van haar aan te nemen. Goed dan, Vrouwkje, zei hij. Goed dan, vrouwtje van Stavoren. Die woorden, op die plek. In haar ogen veranderde de oude man haar Atte. En in dat laatste ogenblik werd zij wat zij altijd had willen zijn. Zijn vrouwtje van Stavoren. Thank you.
Liefde is het grootste dat een mens kan geven.